Wat een avontuur. De sluwe slak. Tikkie! Hé, dat is net eerlijk. Doe je, wat je dan? Tikkie, nou is het. Dat past me toch net. En jongens, wat zil dan? Wij gaan even poppenbordsen. Net op de vliering komen, hè? Want dat is vast te gevaarlijk. Nee. Gevaarlijk? Zullen we even zien? Ja. Hé, zeg daar. Wat een apart boek. Ja. Het wondere Pistenboek. Wat zou erin staan? Sjen? Ja. Help! Hidde! Ja, dat ben ik. Buh. We vieren hier dat plakkerig. Hidde, we binnen een slak worden. Getsie Derry. Ik klik je wel een sompige keutel. Viel wel lekker smootsa. Jakkes. Nou, een slak dus. Ja. Wat doch een slakkenijs. En waar binnen we hier? Ik schurk net in. Hey, daar stiet de moene. Daar is vast wel wat te beliepjen. Ja, daar gaan we heen. Kom op slakkenonderzoek. Huh? Wat is dit nou? Wat giet dit sleeuw? Ik denk dat we net vlugger kennen hidden. Het zit hier dan net op zo. Zet wordt het oeren. Wat zei dit? Hé? Tja, nog een slak. Joehoe, meneer Slak. Ho, ho. Wat? Waar weten ze het wel een mevrouw Slak? Oh? Joehoe, mevrouw of meneer Slak? Hallo. Goeie. Goeie, meneer... mevrouw... Een beetje van beide. Zeg maar gewoon slak. Oké, Slak. Dat is ervaringsdeskundige in het slakwezen. Dus vraag je. Hoe kunnen wij wat vlugger gaan? Een versnelling heger, zeg maar. Ik wil een beetje zezen. Ja, ik ben eens nog nooit harder gegaan als dit. Nog nooit huttergong als dit? Maar wij willen daar, naar die moene. En aans wordt het al donker. Mijn Peppe zei altijd... ja, wat zei ze ook alweer? Oh ja, het gaat om de reis. Net om wat je heen gaan. Terug het leven glied je. Neer te hoeven, neer te wollen. Sa reist jaan. Matte jim, ekkeres beziekje. Let het maar gebeuren. Nou, dag. Let het maar gebeuren? Waar wit maar sto? Waar wit matte wij net zo vlug willen? Denkst? Zoer kennen. Zullen we het beziekje? Gewoon een gliertje en sjen wat apart? Oké. Viel sto wat? Stidde, gewoon gliertje. Oké. Goh, oh, het is wel lekker dit. Mijn holle raast net zo het meer. Ik wil eventjes hier en dan niet. Ja, heerlijk. Wat een rest.
Lieke? Sst, Hidde. Maar Lieke, sjuch. Lieke, ik zag een krutte grauwe vogel en die had eens in de gaten. Bange skieter, die vleert wel hoor. Gewoon wezen, wist nog? Lieke, die vogel vliegt hierheen en hij maakt een toekvlucht. Hoe is dat? Oh nee, draven. Maar we kunnen alleen maar een kleedje. Kleedje dan? Zijn huttelskist. Wat een avontuur. Wow, is dat wel? Jongens, dat is het weer. Probeer het eten. Kom, ga je mooi. Ja. Maar dit blijft dus geheim, ja? Als Peppe hierachter komt? Ja,